De uitzending van het Parkstad Liedjesconcours wordt mede mogelijk gemaakt dankzij Sam Smits Design, Heusenschroef Oriental Food, Carnavalswirts, Canisius Stroop Schinnen, Stichting Gemeenschapshuis Heksenberg, Tabak en Gemak Heksenberg, carnavalsonderscheidingen.com en Zo Nieuws. Houd mich vast met vastelovend, laat mich erst im leven niet los. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Dans, dans, dans op de dus, dus, dus. Dans op de dus met mij. Het is weer vastelovendspiel, ganz Limburg steht op de kop. Vier auto vol, ja, vier auto vol. Ja, vier auto vol. Het is zaterdag 8 februari 2020. Welkom in het gemeenschapshuis van de Heksenberg. Zit er klaar voor? We gaan starten met de 19e editie van het Parkstad Liedjesconcours. En die zijn de winnaressen van vorig jaar, Melody en Claire. Wir sind zwei Jungfrauen, wo de bronsgrün Eike haut. Vastelovend is ons leven, doch wir beste nooitste oud. Wir gaan springen! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Ja, wir hadden vol. Zolang es mijn glimlach nog niet op het nachtkerstje ligt, zolang es ik nog jeder jaar weer Allah tegen dich zing, zolang es de geraniums nog gestekt moeten weren, zolang es die van alleen het LVK met organiseren, weer uit de vol, weer uit de vol, ja, weer uit de vol, weer uit de vol, ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Sinds de vroege zomer tellen we al af. Aan de spatsrelaties zijn we zo verslaafd. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, weer uit de vol. Zolang es mijn rollator nog niet eerder hoeft te rollen, zolang es ik moet lachen om die grappen en die rollen, zolang es ik mijn griezer nog goed en groen kan spuiten, zolang es de almentjes mich nog willen fluiten, weer uit de vol, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Sinds de vroege zomer tellen we al af. Aan de spatsrelaties zijn we zo verslaafd.
Melanie en Claire, applaus voor de winnaars van het Parkstad Liedjesconcours 2019. Dames en heren, hier blijven even staan. En ik kondig aan de nieuwe presentatrice van het Parkstad Liedjesconcours, Patty van der Weert. Goedenavond allemaal, welkom hier in het gemeenschap Hoes de Heksenberg. En tussen de winnaars van vorig jaar heet ik jullie allemaal van harte welkom hier in de zaal, maar ook de Lutoes. Chic dat hier naar deze nieuwe finale van het PLK 2020 kijkt. Maar hier sta ik natuurlijk tussen twee prachtige dames die vorig jaar de grote winnaar waren. En wie heb je dat ervaren? Ja, super chic en vooral carnavalsdinsdag op het klonen trekken. Ja, echt een leuk optreden. En die beker, Melanie, waar heeft die gestaan? Nou, de wisselbeker heeft bij mij gestaan. Oh, Claire. Laat ze dat zomaar toe? Ja, maar er wordt ook een beker en dat staat voor altijd bij mij. Aha, die vrouw die weten wel wie ze het aan moeten pakken. Zij waren de winnaars van vorig jaar, maar door natuurlijk ook nog met deze runde, hè, deze finale van 2020. Dus dames, misschien mogen stiekem dit jaar wel met een hoesnummer, wie weet. Maar er zijn nog 21 andere finalisten die er vanavond voor strijden. Maar mag ik nog een keer een daverend applaus voor Melanie en Claire. Ja, dankjewel dames. We zijn ik zo meteen ook weer terug op de bühne. Wie gaan we doen vandaag? Je weet het misschien niet toes, maar we hebben dus al 2 belkens getrokken. Zodat we al zeker weten, we hebben daar een ballenbak, zoiets je misschien ziet. Wij zo meteen het spits mogen afbieden en bij nummer 2 zo mogen zien zo meteen. Dat is al bekend. Daarna wordt elke keer weer door een finalist een nieuw belke getrokken. En dan wordt dus elke keer weer de volgende bekendgemaakt. Dat zorgt voor extra spanning vanavond. Zo gaan we het doen. Maar gelukkig ben ik niet degene die uiteindelijk mogen bepalen wie de winnaar gaat zijn van alle 22 finalisten. Daarvoor hebben we weer een deskundige jury. En die ga ik heel graag aan u voorstellen. De juryvoorzitter, daar zit er Jo Deuzings. Kumboet Gelen, onder andere tekstschrijver, componist, scout en hij heeft nog zoveel meer talenten. Welkom, lieve Jo. Dan hebben we een andere man in ons midden, Ramon Giele, liedjesmaker en ook de zoon van u is heel erg actief. Hè? Welkom dat je er ook bij zit. Dora Hansen, daar zit de mooie dame in het midden. Zelf zangeres en heel veel ervaring met jureren. Dus voor u moet dit gesneden koek zijn. Ook voor u welkom. Ja, dames en heren, je mag ook klappen, hè? José Vloed. Even kijken, daar zit deze mooie dame. Carnavalsvierder, ten top. En hij heeft heel veel kennis van vastelovensmuziek. En dat is natuurlijk wel heel erg noodzakelijk voor de functie van vanavond. Kevin Hermes, je kent hem allemaal als de vastelovens-dj. Welkom, leuk dat ze er ook bent. Oetgelijn natuurlijk ook die altijd vrolijke zangeres van het duo Oppos. Ook leuk, chic dat je er zit. Mariette Meijers. Ja, geen vastelovend gaat zonder rug voorbij, hè? Je zit er altijd bij en gelukkig ook tijdens deze finale van het PLK 2020. Welkom juryleden, mag ik even een heel groot applaus. Ja, en ik wil ook even zeggen dat ik erg onder de indruk ben van wie het leeft hier in de Parkstad. Want er waren maar lees meer dan 40 inzendingen, dames en heren. En alle finalisten er op het top gedaan, want Geer zit daardoor gekozen. Uit die meer dan 40, om hier vanavond uw talent te laten zien. Zit je er klaar voor de grote finale van 2020? Laat ik eens even horen, zit je er klaar voor? Ja, volgens mij kunnen we langzaam aan beginnen. We beginnen met de eerste artiesten en daarvoor gaan we naar Bocholt. En ze zeggen, we zijn eigenlijk hele gewone, normale jongens, maar ze hebben ontzettend veel talent. Want ze staan elke keer weer op de bühne met heel veel spas en plezier. Ze maken er gewoon een ontzettend groot feestje van en dat willen ze ook vanavond gaan doen, samen met u. Ze staan hier al voor de 7e keer en ze hebben mij juist uitgelachen wat die naam nu betekent. Maar dat gaan ze straks misschien eens even in de oren fluisteren. Mag ik een heel groot applaus voor de Cabanissen. Kun het vuur je kot erbij? Kun het vuur je kot erbij? We vastelovend, hey hey hey. We vastelovend, hey hey hey. Kom dan niet met stress en shit. Kom dan niet met stress en shit. Vroeg mich nu, sie doen het niet. Vroeg mich nu, sie doen het niet.
is in de Jenge Stor, is in de Jenge Stor. Komm ich wieder Karneval, da bist du vernarrt. Wenn ich mich helig ist, dann ist das der Alarm. Fall mich nicht unter Wecker, alle drei nieder. Komm ich nicht an Karneval, Karneval, Karneval. Komm ich nicht an Karneval, und der ist für Allah. Ich bin da in het Kürballett, van je en jong en roer. Dat mich hey da je minst mi zet, wat ik allemaal moet doen. Moet doen, wat ik allemaal moet doen. Komm ich nicht an Karneval, da bist du vernarrt. Wenn ich mich helig ist, dann ist das der Alarm. Fall mich nicht unter Wecker, alle drei nieder. Komm ich nicht an Karneval, Karneval, Karneval. Komm ich nicht an Karneval, und der ist für Allah. Komm ich nicht an Karneval, da bist du vernarrt. Wenn ich mich helig ist, dann ist das der Alarm. Fall mich nicht unter Wecker, alle drei nieder. Komm ich nicht an Karneval, Karneval, Karneval. Komm ich nicht an Karneval, want der ist für Allah. Komm ich nicht an Karneval, want der ist für Allah. De Cabanische! Oké. Jongens, comedy. En zoals geweten doen we altijd een paar interviewtjes, ganz kort, om te kijken wie jullie het ervaren hebben in het optreden hier. Dat weten ze toen, dat weten ze in de zaal ook natuurlijk. De Cabanische, ja, als je dat hoort, het is lezen, dan kun je dat wel op 10 verschillende manieren uitspreken. Hè? Cabanische, Cabanisse, Cabanische, maar dit is Cabanische, hè? In principe zou dat kennen, maar dat ken met heel veel woord natuurlijk. In principe is het streepje op de E terugleggend, is gewoon Cabanische en dat zou het feitelijk moeten zien. Heel slecht in Nederlands vroeger altijd. Maar dat, wat betekent het eigenlijk? Patty heeft het er net ook al over gehad. Wat betekent Cabanische? Ja, gewoon 3 kanjers. Ja, meer kan je er niet van maken. Je hebt een beetje zelfreflectie getoond dat je zag, er zijn kanjers, dus zomaar. Ja, mooi, maar dat kennen toch? Oké, we hebben een klein probleempje met de ballen, want we liggen eigenlijk nog maar één achter. We moeten 2 ballen gaan trekken nu eigenlijk. Voor deze keer, dan weten de volgende 2 artiesten wie de elkaar zijn. Is dat goed? Nou, even net kijken. Hè? Ja. Maar gewoon. Dat is eentje. Les het nummer maar, dan pak ik het liedje erbij. Ja. Nummer 12. En nummer 12 is om het zelf moeten weten, maar ik zeg het er nog even bij. De Breukerneutjes, nummer 12. Alsjeblieft, voor hem gewoon weg. Stel je voor dat we dadelijk in een nog een... Ja, nog even een balletje. Ja. Moest wel in de bak krabbelen natuurlijk. Hè. Ja, het gaat goed. Roept u maar. Nummer 17 en nummer 17, dat is Stan Peters. Is dat met de volgorde? Ja, dankjewel jongens. Succes, nog een groot applaus voor de Cabanissen. Patty, wat hebben we als volgende? Betty, hou even geen microfoon, maar hier ben ik dan. Ja, ze hebben toch maar weer eens even heel mooi het spitsie afgebeten. De Cabanissen uit Bocholt. Een hele prestatie. Maar we zijn alweer klaar voor de tweede finalisten. Ze staan hier voor de eerste keer in deze samenstelling, maar hebben allemaal al een hele mooie muzikale carrière achter zich. In een andere samenstelling of misschien in de solo. Maar ik kan nog zeggen, zou voor maar zeggen dat ze het beste van al die samenstellingen bijeen hebben gevoegd tot de Harry Papa's. Laat ik maar verrassen, hier zijn ze terug uit Beekdalen met Laat lekker lopen wie het lukt.
Goedenavond allemaal. We missen alleen nog 2 microfoons. Oké. Oh. We hebben er 3. Goed. Nou. Ons motto is klip en kloor. Laat lekker lopen wie het lukt. Met vastelovend jeder jaar. Is dat nog immer goed geluk? Lekker stel weer ons de vraag. Is het werkloosste nog stress? Maar ik spreek ons het genoeg. Doe best langer door. Dat is ze les. Dan lekker lopen wie het lukt. En dingen zeggen dat het nog verrekt. Met vastelovend even niks aan de kop. Maar nog en schoon zich heel dat weer op. Dan maakt ze dik weer druk om het voor geen het verkeerd voor lekker lopen. Wie het lukt. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Doen we dit of doen we dat? Wat ik hij en wat ik heb. Hij laat zich hoeven niet te zin, omdat het ook makkelijk is. Misschien als doe dit voor het eerst, maar het probleem dat wordt een mop. Als het ons motto goed hanteert, zoals ik het meeste gaat. Vertel hem op, dan lekker lopen wie het lukt. En dingen zeker dat het onverrekt. Het was ze loven, even niks aan de kop. Maar nou, hij schoon zich heel dat weer op. Dan maakt ze dik weer druk om het voor enig en verkut van lekker lopen. Wie het lukt. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. De tap, dan lekker lopen. De omo, laat hem maar lopen. De piek, laat maar lopen. De hoes dan, laat maar lopen. Dan lekker lopen wie het lukt. En dingen zeker dat het ook verrekt. Het was ze loven, even niks aan de kop. Maar nou er schoon zich heel dat weer op. Dan maakt ze niet meer druk om het nog enig en verkut van lekker lopen. Wie het lukt. Dankjewel. Harry Papa is geweldig. Ze komen uit Donder, kom even erbij jongens. Hey, bekend gezicht. Ja. We moeten even de microfoons proberen aan deze kant af te gaan. Ik heb gelezen, je hebt in verschillende samenstellingen opgetreden. Alleen, met 2, met 3 en nu een soort supergroep uit Donder. Ja, super kwartet hè. Hallo, ik ben ik weer. Maar we zitten met de solo carrière staan. Die hebben we even in het nachtkastje geduwd. Ja, nee, ik vond het leuker met z'n veer te doen. Vastgelopen is met z'n allen plezier hebben. En dat doen we dan. Hebben we nu voor de eerste keer metgedaan bij het Donder Festival, geloof ik, hè? Ja. Staat afgelopen. Waar we derde. Dus ja. Dat is netjes, hè? Ja, prima. Veel succes. Hartstikke mooi. We gaan even grabbelen en even naar het kijken natuurlijk, hè? Even Toes ook even laten kijken. Ja. Dus kijk maar door voor een nummer uitgerold cup. Nummer 18, dan moet ik het liedje horen, dat heb ik hier liggen. Nummer 18, dat weten ze eigenlijk zelf ook al. Nummer 18 is Joy Blijdenstein. Joy Blijdenstein. Dus over 2 stuks. Dank jullie wel jongens en meisjes. Meisje. Deze kant alsjeblieft. En Patty, het volgende artiest vast en zeker ergens op papier staan. Jazeker, Vegon Wier met nummer 3. Want vastelovend vieren deze natuurlijk het allerliefste met die vrum. En als ze dat dan ook nog in gebroek mocht doen, dan vullen de volgende finalisten zich helemaal in de wolken.
Ze doen dit samen al 22 jaar en deze prestatie, dat wordt gewoon bekroond met deze finale plaats. Ze maakten een heel mooi liedje erover, daar hing gaat in de log. Mag ik een heel groot applaus voor de Breukerneutjes. Is het de confetti die rondvliegt? Of rood-geel-groene zonnestralen? Is het de schaterlacht in Noord-Trilt? Of de sterke verholen? Ik ken het huur, ik ken het zeen, vul de energie meteen. De ring gaat in de lok, yo, yo, yo. De kind zit drukken vullen preuven. Dat is echt niet te geloven. Leef de vuur de vaste lovend. In de lok, in de lok, in de lok, in de lok, in de lok. In de lok. De ring gaat in de lok. In de lok. De ring gaat in de lok. Lok, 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 lok. Is het de zoeker of een nonnenvot? De geur van schmink op mijn gezicht. Is het de vloer die door het truiten trilt? Of te leven lap van licht? Ik ken het huur, ik ken het zeen, vul de energie meteen. De ring gaat in de lok, yo, yo, yo. De kind zit drukken vullen preuven. Dat is echt niet te geloven. Leef de vuur de vaste lovend. In de lok, in de lok, in de lok, in de lok. De ring gaat in de lok. In de lok. De ring gaat in de lok. De kind zit drukken vullen preuven. Dat is echt niet te geloven. Leef de vuur de vaste lovend. In de lok, in de lok, in de lok, in de lok, in de lok. De Breukerneutjes, de hink gaat in de log. Ja. Dat is ook een groep die volgens een beetje... Oei, dat knalde ja. Kijk, zo moet dat, hè. Leuk voor televisie, maar niks goed. Hoe lang zijn jullie al met elkaar? 27 jaar. 27 jaar. Heb je oud best zelf, als ik vragen mag? Wat bleef? Je oud best zelf dan? Dus ook goed als 28 of zo? Gaat ouder dan 27 jaar. Zit ze al zo lang in de muziek? Wat bleef? Zit ze al zo lang in de muziek? Ja, de monitorsprekers zitten niet zo hel, dus de lui horen me slecht op het podium. Ik zag het langzaam maar kallen. Ja, we hebben vanaf het eerste begin meegedaan aan het Vastelovens Leedjesconcours in Gebroek. Dus dat is de 27e keer, ja. En vaak een finale plaats gehaald, hè? Weer hebben, ja. En hoe weer? En hoe weer, ja. Wat waren het beste resultaat? We zijn een keer derde geworden, maar we waren blij dat we met dit nummer in de finale staan, want het is een afwekend nummer, dus het is leuk om hier te zijn. Er hing het in de log, hè? Wat er ook in de log hing, dat is de volgende kandidaat die zich dadelijk kan klaarmaken. Dus u mag een balletje trekken. Wie doet het? Ja. Dan kan ze eigenlijk toch wel kijken, want u wist toch net precies wat erop staat. Nummer 7. En nummer 7, dat wordt Ivana. Nee, sorry. Drums. Met een Z. Drums. Oké? Dank jullie wel. Succes. En Patty, wist er nog?
Jazeker ben ik er. Ik ben alweer helemaal klaar voor de volgende finalist. Ik ben ontzettend trots dat hij hier aanwezig is. Want hij heeft het boe te zien solo van Solovers carrière. Hij heeft er ook ontzettend druk. Samen met Clara Zoerbeer en heer als Maria Prumpeler sting er de afgelopen maanden in verschillende Limburgse theaters. Met zijn carnavals cabaretvoorstellingen. Gelukkig heeft er toch nog een plaatsje los weten te peuteren in zijn drukke agenda. En kumper ons hier een heel bijzonder liedje brengen. Althans, ik vind het een hele bijzondere titel. De Vastelovensfeest. Hier is er uit Heerlen, Stan Peters. La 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 la. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. Wir gaan zwemmen in het water, om een zinnenvis te zien. In het water zusse kleuren, rood, geel, groen en ook veel meer. Vul dich frei wie in de vis en doch met mich mit. Spring met in het diepe, vul dich lekker fit. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. La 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 la. Voor in het water is wie confetti in het meer. Het ganse weer vol met kleuren, rood, geel, groen, dat hebben we geen. De visje polonaise dans voor 3 dagen lang. En schoont ik hangen vier wie in de giering op de bank. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. We zwemmen nog uren, naar achter, links en rechts. De rop en de raven roepen dan Allah. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. Met vastelovend zijn vier busje in de kom. Met vastelovend zijn vier busje in de zee. Als ik die kleuren zie, kan ik zwemmen. Als ik die kleuren zie, dan wil ik immer meer. La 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 la. Stan Peters. Hij stelt, ik heb al heel veel verschillende onderwerpen voor liedjes voorbij horen komen in de laatste jaren. Maar een visje komt, dat heb ik er net vaak gehoord. Nee, ja, eigenlijk is het met de carnaval allemaal visje in de kom. Voor wel allemaal hetzelfde, voor wel gek doen, spas maken, voor broedering. En eigenlijk zitten we allemaal in dezelfde aquarium met die dag. Dus vandaag visje in de kom.
En dan is van tekstschrijver veranderd, als heb ik gehoord. Oh, nog eens, ja. En het gaat anders, hè. En de theatertournee is afgelopen. De theatervoorstellingen zijn voorbij, wel nog gewone carnavalsoptredens, maar de carnavalscabaret is gedaan. Druk mannetje. Ja, zeker. Maar leuk om te doen, hè. Zeker leuk om te doen. We gaan weer een artiest trekken, of een groep trekken, of wat dan ook. Rammel een beetje erdoor, hè. Nummer 3. En nummer 3, dat is 2 bijeen komt dadelijk in de volgende ronde voor de voorzien. Dankjewel Stan en Patty, je mag weer. Ja, een liedje over een vis. En ik moet zeggen, ik film me altijd wie een vis in het water met vastelovend. Dus we blijven een beetje in dezelfde sfeer. We gaan weer naar de volgende artiest. En we gaan naar Heerlen, want dat is de woonplaats van onze volgende finalist. Er zingt pas 3 jaar en in die korte tijd heeft hij verschillende Limburgse podia al betrooien. En dat met liedjes geschreven door de bekende Guus Smeets uit Valkenberg. En heer het voor u dit seizoen een nieuwe vastelovenskreet. Chakalaka boom. Kent je dat zeggen allemaal? Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Het gaat helemaal goed komen. Mag ik een groot applaus voor Joy Blijdenstein. Het is ieder jaar lastig en niets te verzinnen. Er zijn al zoveel liedjes gemaakt, maar op een dag schoot me het te binnen. Toen dacht ik, dit is het, ja nu is het raar. Chakalaka! Hey, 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 hey. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Chakalaka! Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. Dat huurste straks overal. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Wat het betekent weet ik niet, maar het is een leuke kreet. Chakalaka, chakalaka, boom. Chakalaka! Oh, oh, hey, oh, oh, hey. Chakalaka, chakalaka, boom. De standaard vaste lovenspleetjes rijdt de disjockey in de kroeg. Maar het zijn meestal dezelfde liedjes, die huurst dan meer eens genoeg. Dus ik dacht, ik zing het gaat anders. Gaat wat iedereen makkelijk onthield. Het refrein is echt simpel, eenvoudig. Dus ik denk dat het u wel bevilt. Chakalaka, chakalaka. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Chakalaka. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. Dat huurste straks overal. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Wat het betekent weet ik niet, maar het is een leuke kreet. Chakalaka, chakalaka, boom. Chakalaka. Peppy, Frans, Teunis en Tij en Marij, die kennen mijn liedjes straks alle nee. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Chakalaka. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. Dat huurste straks overal. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste lovend. Wat het betekent weet ik niet, maar het is een leuke kreet. Chakalaka, chakalaka, boom. Chakalaka. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste lovend. Chakalaka. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. Dat huurste straks overal. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreeg met vaste loven. Wat het betekent weet ik niet, maar het is een leuke kreet. Chakalaka, chakalaka, boom. Chakalaka. Oh, oh, hey, oh, oh, hey. Chakalaka, chakalaka, boom. Tjakke, tjakke, tjakkalakka, boem, boem, boem. Het is heel belangrijk dat een kreet meteen door het publiek herkend wordt. En dat is gelukt, hè? Jazeker, dat was ook de bedoeling, hè. Vastlovend, nee denken, gewoon tjakkalakka boom.
Het is eigenlijk heel simpel. Als het eenvoudig is en goed met te zingen is het eigenlijk al een goed carnavalsliedje, toch of niet? Ja, ik hoop dat de lui het check vonden, dus. Ze deken toch met, hè? Ja, dat zeker, dat zeker. Tevreden over de optreden? Tevreden? Ja, tevreden ben ik zeker, ja. Goeie energie? Ja, dat zeker. Net zoals vorig jaar. Dan mag ze nu de energie gebruiken voor een nummer te trekken en dan kijken voor de televisie. Er zitten er nog een paar balletjes in. Ja, even rammelen. Dus kijk, nummer 5 heb ik op mijn lijst gestaan. Dat is door Willy en door Dien. Oké, dankjewel. Patty. Tjakalaka boom boom. Ja, als we het hebben over boom boom, dat klinkt onze volgende finalist ontzettend mooi in de oren. Want zij waren slagwerkvriend bij de band Drums. Helaas kwam daar een einde aan, maar Maurice, Mark en Chris dachten, dan beginnen we toch gewoon een zangformatie met z'n drieën. En het is hun geluk, ze gaan nog een fantastisch nummer brengen. Doe maaks me gek. Mag ik een heel groot applaus voor Drums. Ai, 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 doe maakt me gek. Oh, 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 dit beste gek. Wie ik dich de eerste keer zag, vorig jaar met vastelavond, die ogen mich betoven, zo schitterend en stralend. Wat er toen ook is gebeurd, maar die doet, heb het niet betreurd. Doe maaks me gek, krieg dich niet uit de bol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Ik ken aan niks anders meer denken. Wil het ganse jaar aan dich schenken. Doe maaks me gek, vul de dag van spas en lol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Ai, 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 doe maakt me gek. Oh, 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 dich beste gek. De eerste dag vergeet ik nooit meer, voor die lenzen op mijn knieën. Door het lachen uitgevallen, met gedangen niet verdreien. Samen gewoon weer hand in hand, de vastelavond uit de bandje. Doe maaks me gek, krieg dich niet uit de bol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Ik ken aan niks anders weer denken. Wil het ganse jaar aan dich schenken. Doe maaks me gek, vul de dag van spas en lol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Ik heb ze deze dag in me stijgen, maak niet uit, best niet verlegen. Gang samen hand in hand en dans door het Limburgs land. Doe maaks me gek, krieg dich niet uit de bol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Ik ken aan niks anders weer denken. Wil het ganse jaar aan dich schenken. Doe maaks me gek, vul de dag van spas en lol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Dich beste gek, ik houd het niet meer vol. Drums. Jongens, lekker zoet. Het is een slagwerkvrienden zit je. Wat hield dat precies in? Ja, we zijn eigenlijk gewoon een eigen slagwerkgroep, dus met allemaal percussie. En ja, dit is een keer met een gekke slag begonnen. En het gaat al een paar jaar zo door, dus ja, gezellig. Is het net leuk om dan nog een paar slagwerkinstrumenten mee te nemen met de carnavalsoptredens? Dat wordt een beetje moeilijk. Want het zijn grote instrumenten en een drumstel en zo, die kan ze niet even zo snel ombouwen, opbouwen. Dat hebben we een keer gedaan. Binnen 5 minuten staan we met 5 man op de bühne. Met het ganse podium vol. Dus, ja, en als we nog een keer hartstikke beroemd worden, dan moest op 3 keer op een avond optreden, is dat te veel slijpen. Oh, no. Goed, we gaan even kijken
Kwijt de volgende artiest wordt dadelijk. Een nummertje. We hebben pingpongballetjes. Als die hier goed gestuiten hebben voor een probleem. Nummer 9 is dat. Nummer 9 is Ivana. Dan weten we dat ook weer. Dank jullie wel. Patty, wat hebben we voor nu in petto? Ja, het volgende duo zijn absoluut geen onbekende voor u. Want die hebben afzonderlijk van elkaar een hele mooie muzikale carrière. 5 jaar geleden besloten ze om hun talenten samen te voegen. En met een geweldig resultaat. Want ze stonden ook al 5 jaar achtereen in de finale van het PLK. Waar ze ontzettend trots op zijn. En toch hebben ze het motto dat meedoen belangrijker is dan winnen. En zo is het. Je herkent ze en altijd een hele mooie schmink. Hier zien ze terug. Ik ga ze niet langer in spanning houden, hè, want je wilt gewoon zingen 2-1 met het mooie liedje Het Limburgse Keteerke. We gaan zo gern stappen, we gaan zo gern op uit. We willen het verklappen, dat geeft nerven in de boet. Het lichtje moet gestreken, het pak moet uit de kas. Maar het is zo zwaar gebleken, ja dat hoort bij de spas. Dit vieren zal het plutske, wacht er weer nog een stukje. Veel willen als we jagen, veel horen alle tijd. Maar het te vast te lopen, of je nu nog niet klaar zit, dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. Dit vieren zal het plutske, wacht er weer nog een stukje. Veel willen als we jagen, veel horen alle tijd. Maar het te vast te lopen, of je nu nog niet klaar zit, dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. We gaan zo gern feesten, we gaan zo gern op bal. Maar vier zijn nooit als eerste, nee dat is hoop en al. We zoeken nu al weken, naar opa's sluppenjas. Maar het is zo zwaar gebleken, ja dat hoort bij de spas. Dit vieren zal het plutske, wacht er weer nog een stukje. Veel willen als we jagen, veel horen alle tijd. Maar het te vast te lopen, of je nu nog niet klaar zit, dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. Dit vieren zal het plutske, wacht er weer nog een stukje. Veel willen als we jagen, veel horen alle tijd. Maar het te vast te lopen, of je nu nog niet klaar zit, dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. En 3, 4 als klukske, met vaste lovend op. Dan komt met de vaste lovend dat ik net stop. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. Ik vier eens op het plusje, wacht er weer nog een stukje. Veel willen als we jagen, veel hebben alle tijd. Maar het te vast te lopen, of je nu nog niet klaar zit, dan zingen we dat hem door het Limburgs kwartierke. 2-1. En dat is inderdaad 2-1. Patty had het net al gezegd, de schmink. De schmink is echt geweldig. Wie is verantwoordelijk voor de schmink? Patricia. Wie is Patricia? Patricia heb ik via de carnaval leren kennen. En dat is onze schminkster. En hoe lang duurt dat om jullie gesminkt zijn? Hoe zei je? Hoe lang duurt zoiets, dat schminken? Ik heb 3 kwartier gezeten. Vera nog langer. Jeetje zeg. Het ziet er echt geweldig uit. Leuk liedje weer. En elke keer als jullie een inzending doen, ook in de finale, hè? Dit is de finale, ja. Ja, mooi. Heel spannend. Mooie liedjes. Wat is jullie beste resultaat? Ja, ik denk zelf het nummer Los. Dat is wel een nummer, een favoriet. Nummer 5 geworden. Oké, hartstikke mooi. We gaan ook weer een balletje trekken. Wie wil het balletje trekken? Oeps. Vera gaat dat doen. En dat wordt nummer 11. Ja, heel toepasselijk. En nummer 11, dan moet ik de bladzijde omslaan. Dat had ik eigenlijk al eerder moeten doen. Dan was het een stuk makkelijker geweest. Het is in elk geval een carnavalsnummer. Melanie en Claire zijn nummer 11. Dus die komen dadelijk aan de beurt. Dank jullie wel. Patty, je mag weer. Ja, ik zag het volgende duo al heel erg lonken naar de beker.
En ik denk dat ze het ontzettend chic vingen om door te vergonen, ja, om daar uiteindelijk met een hoes te nemen. Maar eigenlijk, het samen hier op de bühne staan, dat is al een gevoel van euforie. Want der Willy, daar heeft hij al jaren gestangen. Maar stiekem is dat toch wel een druim van eerder ouder om die talent of hobby door te geven aan die kinder. En als ze dan ook nog samen dat mogen uitvoeren hier op de bühne, dan hebben ze toch al een beetje gewonnen. Mag ik een heel groot applaus voor der Willy en der Dien met het liedje Pap, kom op! Als de zomer weer voorbij is, de arken in de mond, de lui moeten weer werken, vakanties zijn gedaan. Dan is de ene die dat geweldig vindt echt waar. Die freut zich op november, mijn zoontje van 11 jaar. En eindelijk toch is het de 11e van de maand. De zuster hun daar springen en dansen in het rond. Het is vastelavond! Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu laat het gaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Schiet eens op, anders is het niet gedaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu maak ik klaar. Pap, kom op, het is vastelavond. Want vandaag begint het schoonste van het jaar. Na de deppen door december flirt er jonggans op. De schoonste tijd begint dan te spelen in zijn kop. Dan is ze niet te houden, wil immer met mich met. 4 cent aan dukste vinger, daar waar stemming zit. Hij gaat dan met de bühne op en zingt uit volle borst. Hij leeft weer vastelavond en dat is nu begonnen. Het is vastelavond! Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu laat het gaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Schiet eens op, anders is het niet gedaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu maak ik klaar. Pap, kom op, het is vastelavond. Want vandaag begint het schoonste van het jaar. Met vastelavond trekken we erop uit. Want groot of klein maakt met de vastelavond gaan niet goed. Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu laat het gaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Schiet eens op, anders is het niet gedaan. Pap, kom op, het is vastelavond. Pap, kom op, nu maak ik klaar. Pap, kom op, het is vastelavond. Want vandaag begint het schoonste van het jaar. Want vandaag begint het schoonste van het jaar. De Willy en de Dien. Oké, geweldig. Hartstikke mooi. Ja, Willy met dich heb ik al heel vaak gekletst. Ik ga nu eens met dich kallen. Een beetje kleiner maken. Ah. Hey, dat liedje, heb je dat samen met de pap geschreven of is het de pap alleen? En een vriend van mijn vader. Vriend van de vader had het geschreven. Heb ze ook een beetje eigen inbreng gehad? Heb ze zelf ook een beetje mogen metbeslissen aan het liedje? Ja. En wie is dat cool met de pap op de bühne? Ja, leuk. Nu is het nog leuk, maar over een jaar of 5, dan moest ze tegen leuk fruiken zoeken voor met op de bühne te staan. Dat is veel leuker. Ja. Dat gaat voor doen. Dat komt helemaal goed. Dan mag je ook een balletje trekken, is dat goed? Dan kan je beslissen wat dadelijk aan de beurt is. Rollen, rollen, rollen. Dan zet ze met het nummer 21. En nummer 21, dat is de laatste Belieske. Ik moet dat afleren dat ik dat zo ga doen. Kan ik net dit lezen? Ja, toch, André Duikers is dat. Nummer 21, André Duikers. Oké, dank jullie wel. Patty, wat krijg je van u? Ja, oh man, ik krijg daar kippenvel van als ik vader en zoon zo op de bühne zien. Vind ik echt geweldig om te zien. Maar ik ben ook trots op onze volgende artiesten, want misschien als je haar snuitjes ziet, dan kan het wel eens zijn dat je haar herkent van bij een L1-programma. Wij wordt springlevend wat Dwayne Horbach op zoek ging naar een nieuwe zangpartner. Zij beholde de tweede plaats, heer koos voor Sianne. Maar toch kost Dwayne het niet helemaal laten om haar los te laten. Heer schreef een liedje voor haar en er pushte haar een beetje, motiveerde haar om een mooie solo-carrière te starten. En het is er gelukt. Mag ik een heel groot applaus voor Ivana. Nu van Limburg, het is de hoogste tijd om al die zorg te vergeten.
mij af. Oh, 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 vanaf nu alleen al af. Oh, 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 van vandaag heb ik gedruimd. Hier worden zorgen opgeruimd. Tot alleen nog vrijheid door Gods oren schrijft. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Het is vastelovend verdriet daar. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Het is vastelovend verdriet daar. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Het is vastelovend verdriet daar. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Laat het los, Ivana. Ai, ai, ai. Hey. Ja, dat zoektocht naar springlevend, dat het ging net mis. Dat is tweede geworden, geloof ik, hè? Ja, tweede. Wacht, leg deze mee. Tweede plaats, ja. Ja, eigenlijk kun je het op eigen benen ook wel af, hè? Ja, uiteindelijk wel, ja. Of is dat eigenlijk leuker om iemand naast je te hebben staan? Voelt dat veiliger? Dat heb ik ook geprobeerd, maar ik heb toch gekozen om solo te gaan. Erg dapper. Dankjewel. Als je een goede tekstschrijver hebt, dan heb je al de helft verdiend, hè? Kijk, zeker. Oké. Hey, je mag een balletje trekken. En dan ga ik elke keer voorlezen. Pak er maar eentje uit het bakje. Hij ligt hier, of hij staat hier. Ja. Oké, roep het maar eens even. Nummer 6 en nummer 6, dat zijn de drinkbulen. De drinkbulen komen er dadelijk aan. Dankjewel. En wij gaan weer terug naar Patty. Ja, de drinkbulen die kriegen al langzaam een beetje zenuwen, want ze mogen natuurlijk zo meteen de bühne opkomen. Maar eerst weer een volgende finaliste. Jij zag het duo zo meteen, of jij zag hem net al in het begin van het programma. Want ze worden de grote winnaars van het PLK 2019. Ze zijn samen eigenlijk allebei grootgebracht door de muziekheer. En ze leerden zich kennen bij het TVK en dachten, samen is toch veel leuker dan alleen. En door het jaar zijn ze heel erg serieus met hun studie bezig. Want Claire studeert geneeskunde en Melanie media en cultuur. En is geen ding, wie krijgen die dat verdig? Wie kunnen die dat combineren? Dat is natuurlijk vrouwelijk power. Hier zijn we terug, Melanie en Claire. Vannacht koos ik niet slapen, nog te draaien in mijn bed. Druimde met de ogen open, ik ging in de optocht net. Ik steen bovenop de wagen, tot door als de prinses. Strolde wie nog nooit tevoren, vrouw Power, dichteres. Een dosis vrouw Power, rieten deze dag goed van leer. Voor vrouw gaan dan toch, ja dat zien we toch een scheer. Eén ding dat is zeker, dat is
in de schwarze Teams von John. Een uurtje links voor uurtje, aan de manslu langs de kant. Vrouwenpower, leden zich vuren, en marschallen, Limburgs lunch. Een dosis van die power, rieten dinsdag goed van der. Vier vrouwen gaan aan top, ja dat zien we toch een scher. Eén ding dat is zeker, dat is gewoon een feit. Wir staan als mensen wel in deze tijd vol gekkigheid. Laat iedereen lekker drijven. Laat iedereen denken wat er wilt. De echte vrouwelijke power, dat is wat ons beveelt. Een dosis vrouwelijke power, rieten dinsdag goed van der. Vier vrouwen gaan aan top, ja dat zien we toch een scher. Eén ding dat is zeker, dat is gewoon een feit. Wir staan als mensen wel in deze tijd vol gekkigheid. Oh, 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 oh. Shower en shower. Oh, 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 oh. Dat is vrouwelijke power. Oh, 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 oh. Shower en shower. Oh, oh, oh. Dit is vrouwelijke power. Ja, de vrouwelijke power van Melanie en Claire. Jongen, leg de micro's maar alvast even neer. Ja, twee dames die met de studies bezig zijn, heb ik begrepen. Claire, student geneeskunde ben jij. Ja, dat klopt. Het is een beetje nou achtergeschoven nou met de carnavalstijd, of niet? Wat bleef? Heb je dat een beetje aan de kant geschoven nou met de carnavalstijd? Nee, zeker niet. Het is wel heel belangrijk voor me. Ik mag kunnen combineren, dus stijt allebei even wacht. Voor jou wordt het moeilijker om het te combineren. Slechte timing, je gaat over 2-3 dagen naar Rome, toch? Ja, ik vertrek dinsdagochtend naar Rome voor 6 maanden. En wat ga je dan doen? Studeren aan de Universiteit Italië. Ja. Waarom in Rome? Ik weet niet, ik wilde gewoon heel graag naar Italië toe. Dat is een goede reden, maar ja, je mist wel een gedeelte van het carnavalseizoen dan, hè? Ja, dat mis ik helaas. Helaas. Studie is belangrijker, hè? Ja, dit is een kans die ik niet wil missen. Nee. Oké, dank jullie wel. Leuk liedje. We gaan weer een balletje trekken en kijken wie de volgende wordt in het rijtje. Eens even kijken. Nummer 10. En nummer 10, dat is Wie se Schwam. Nummer 10. Dank jullie wel, Patty. Ja, we hebben weer een microfoon met ik. En wat een raar vraag, Ton, Melanie. Waarom ga ze naar Rome? Het gaat toch zeker niet vertellen dat het dit voor die knappe Italianen, hè? Dat snappen ze toch gewoon wel. Maar we gaan weer met de volgende artiest. Want zijn ouders houden een kroeg en hij vond het ontzettend chic om de sfeer door te maken en door een liedje te zingen. En zo is eigenlijk zijn carrière begonnen. 10 jaar lang is er al te boeken voor feesten en partijen. En hij heeft een eigen cd uitgebracht. Er zingt in het Duits en in het Nederlands, maar gelukkig ook in het Limburgs. Morgen een groot applaus voor André Duikers met het liedje Vastelovend is super grandioos en zo gaaf. Vastelovend, daar wil ik alles vergeven. Is niet te beschrijven, de kunst wordt te kort. De hemel op aarde, het hoort bij ons leven. Maar 3 dagen is je schijn te kort. Het gans jaar lang verheug ik me trop. Ik heb vastelovend altijd in de kop. Wat is het toch een prachtige belevenis? Waar ben ik blij als het voor vastelovend is? Vastelovend, doe let's niet denken aan een kind in carousel. Dat gevoel van echte vrijheid, dat bezuigt me kippenvel. Een vastelovend is wie een achtbaan. Ja, de raakt te snel aan verslaafd.
Heel lang gewacht, nu is het zo wiet. Het is vuur het zuiden, een prachtige tijd. Van Venlo tot Maastricht springt men uit het bad. Weer vieren vaste loven in ons Limburgs land. Vaste loven, doe let's niet denken aan een kettingcarousel. Dat gevoel van echte vrijheid, dat bezuigt wie kippenvel. Een vaste loven is wie een achtbaan. Ja, de raakste snel aan verslaafd. Word ik vaste loven beschreven. Het is super grandioos en zo gaaf. Vaste loven, du maakst mich riek. Du bist Kerstmisposten, Sinterklaas, ja alles tegelijk. Vaste loven, du let's niet denken aan een kettingcarousel. Dat gevoel van echte vrijheid, dat bezuigt wie kippenvel. Een vaste loven is wie een achtbaan. Ja, de raakste snel aan verslaafd. Word ik vaste loven beschreven. Het is super grandioos en zo gaaf. Vaste loven, doe let's niet denken aan een kettingcarousel. Dat gevoel van echte vrijheid, dat bezuigt wie kippenvel. Een vaste loven is wie een achtbaan. Ja, de raakste snel aan verslaafd. Word ik vaste loven beschreven. Het is super grandioos en zo gaaf. Het is super grandioos en zo gaaf. Vaste loven, du bist wirklich gaaf. André Duikers, hey. Goeiedag, hallo. André, hoe is het met je? Alles goed? Alles goed, hè? En je stond eigenlijk origineel ingeschreven met Remi Demi. Wat is daarmee gebeurd? Ja, dat is een lang verhaal, maar lang verhaal kort te maken. Ik ben er gewoon weer, André Duikers. Remi Demi is uit elkaar? Remi Demi bestaat niet meer. Dan doe je het gewoon solo, maakt er niet uit of wel? Zeer belangrijk om gewoon verder te gaan waar je mee bent gestopt. Of eigenlijk niet gestopt, eigenlijk gewoon doorgaan. Je maakt al heel lang muziek, je hebt ook al een cd gemaakt. Je bent Duitsstalig, Nederlandstalig, Engelstalig. Wat is nog het leukste om te zingen? Ja, wat is het leukste om te zingen? Daarvoor doe ik ze eigenlijk alle drie. Ik heb geen keuze. Ja. Het zingen op zich is gewoon leuk. Je weet zelf, hè. Ik heb het al een paar keer gedaan waar we samen bij waren. En ja, zingen is gewoon uit het hart, uit het ziel. En genieten en gewoon doorgaan. Moet je zeker doen. En na doorgaan mag je ook even een balletje trekken uit de wereldberoemde pingpongballenbak. Dat is weer een nieuw woord. Oh ja, niet eruit gooien, dan zijn we de nummers kwijt. Jongens, vang die ballen, want anders weten we dadelijk niet meer wie nog moet komen. Jeetje. Wat hebben we? We krijgen van de jury letterlijk de bal terug. Nummer 14. Nummer 14 is Noetje Daad. Dankjewel André, deze gooi ik weg. Die raap ik op. En die andere moet ook nog erin. Jeetje zeg. Patty, waar is het balletje? Dankjewel. Patty, heb je microfoon? Mag ik weer? Nou ja, goed zo. Okay. Nou, ik denk dat alle mansli ontzettend sloes zijn op de volgende maand en zometeen op de Buunkump. Want er wordt omringd door alleen maar knappe vrouwen. En we kunnen dan allemaal ook begrijpen dat heer dat zo al 13 jaar lang volhield. Gisteren is heer een jurke ouder geworden. En er gaat hij gewoon trakteren op een geweldig nummer. Samen met zijn vrouwlu. Hier zijn voor u de drinkbulen met het liedje Du bist ganz gek.
Witze wat mijn man mich sagt, maar gaf wat ze begins. Dokter overal maar en schilder alsof ze kind. Nu ben ik geen schilder, maar ik moest er naar de man. Dus schoon ik niet op HEMA, maar dan lig ik ervan. Wens de mens dat ik vertrek. Ik ga niet op je spoed, niet helemaal in de poort. Ik ga niet nooit meer goed, nee nooit. Blauw op je voet en de ganse week zit. Ik ben het gewend, ik ben content. Ik huur ze dukt hetzelfde lied, dit jaar ben ik geleefd. Maar in de koer geslagen had, weet ik dat toen nog steeds. Want toen was ook zo'n man met zo'n gouden spreuk. Nu liefst die druk niet in de stiek, want dat is gar niet leuk. Du bist ganz gek. Ik lief lekker lekker. Ganz gek, wens de mens dat ik vertrek. Ik ga niet op je spoed, niet helemaal in de poort. Ik ga niet nooit meer goed, nee nooit. Blauw op de voet in de ganse wereld zit. Ik ben het gewend, ik ben het gewend. Du bist ganz gek, ik lief lekker. Oké, de drinkbulen. Waar is Monique? Even een hug aan elkaar allemaal. Monique, hoe is het bij van is Monique? Monique, is er een Monique bij? Ja, Monique, kom eens zien. Er wordt het in een creatieve brein genoemd. Wat wil dat zeggen? Het creatieve brein, joh. Wat hield dat in? Shotjes, heb ik bij me. Heb je er liedjes geschreven of zo? Ja, al 13 jaar doe ik dat. Ja, maar het zijn mijn shotjes, hè. Ja, dat is gewoon leuk, toch? Die shotjes hebben niks te maken met het creatieve brein. De deze tekst en de muziek zelf maken. Ja, klopt, ja. En wanneer begint ze eraan? Meestal vroeg in het seizoen al, hè? Weet je, ben ik met de voeten in het zand op het strand en ergens op het strand. Als ze met de voet in het zand aan het strand ligt, dan schrijft ze de carnavalslied. Ja, dat moet kunnen, hè? Het is allemaal mogelijk. Goed zo. We gaan een balletje trekken. Nu snap ik ook een beetje de naam Drinkbulen. Dat wordt me ook langzaam duidelijk. Ja. Roept u maar. Nummer 19. Nummer 19. En nummer 19, dat is weer een beetje omgekruld, maar dat wordt Chopevief. Chopevief. Dankjewel, Patty. Even de microfoon. Even de microfoon aan Patty teruggeven. Ik weet niet welke kleur dat zo is, Patty. Dat is ook belangrijk. Ik hou een mooie blauwe, dankjewel. En dadelijk allemaal lang zal ze leven voor hem zingen. Hè? En misschien kent Gramon een rondje geven, want er is toch gisteren weer een jurke ouder geworden. Ja, we gaan weer met de volgende finalisten. We gaan eigenlijk weer met de 3 J's uit Kerkroo. Jos, Sean en Jos van Wiesezwaan. Wie veel u bekend als meervoudig winnaar van het Slagerparade in Kerkroo. En ze stingen ook maar liefst 2 keer in de halve finale van het LVK. Er stond 10 jaar al als trio op de bühne en die stond geraamd voor. Nu ga ik het even oefenen als meisjes. Een meisje uit Meersen. Stimon, Quatsch en Jekkerij. Zeg ik dat zo goed? Flauwekul, zo zeggen ze het. Maak ik Borsma naad, want die zijn de mannen van Wiesezwaan met Hou toch die moed zo. Ja, zo gaat. Voll. Da wird der Drienbau der
Ja, nu ben ik de telefoon, wou ik zeggen, de microfoon kwijt. Ja jongens, wie is die Johan? Je zit al een hele tijd bezig, hè? Wie zegt ze dat? Je zit al een hele tijd bezig. 10 jaar, ja. We zijn nu in de 11e seizoen met de Wiese Zwaan, genau. En wat zijn zo de successen wat je door de jaren gehaald hebt? Verschillende concoursen? Veel spaß en plezier en de vreugde. Dat zijn de allergrootste successen. We zingen hier voor zalen, groes en kling, bejaardenhuizen, harmonieën, groese zalen, rode hal, weet ik wat. Jeugdzinnige kunnen voor al je haren, jongen. Is al ideaal. Ben van mijn spaß eraan. Nou, zo die vaste liedjesconcours eigenlijk een beetje voor de naamsbekendheid, voor een beetje bekender te worden en door meer optredens te krijgen natuurlijk. Ja, weet je wie dat is? Ik keer gewoon spelen van je Angelsblad en veel lui zijn er niet zo vertrouwd met. Ik denk, lassen we nog eens even Jan Sweetfoot in het Boezeland. Hey, op de Heksenberg lassen huren. Maar wie is? Ja, dat stemt. Je hebt ook de paspoorten moeten laten zien, zeker hier, of nee? Ja, gezichtscontrole zijn voor erin komen, dat vind ik wel weet, ja. Ja, die van Kerkgooi. En die jullie van Zuffers zeg, hey, dankjewel, je mag een balletje trekken. Dat mag, pak maar in. Er zijn er nog 6 of zo over. 50 plus, dat ken je niet. 2, dat is voor de niet-kerkradenaren 2. Kelly en Willy is nummer 2. Dank jullie wel, hè. Tot ziens. Ja, het gezegd, de jong geleerd is oud gedaan, is absoluut van toepassing voor onze volgende finalisten. Want als duo begonnen ze in 2003 met hun deelname aan het Kindervastelovens Liedjesconcours. Inmiddels is het duo uitgegroeid tot een groep van 5 knappe mannen. En ze zijn niet alleen knap, maar ze hebben ontzettend veel talent. Want buiten hun mooie stemmen schrijven ze en componeren ze hun eigen liedje ook nog elk jaar weer opnieuw. Ze houden ervan om alles uit het leven te halen. En dat gaan ze ook vanavond doen. Want ze hebben één ding wat ze zeer zeker duidelijk willen maken vanavond. Sloffen, dat kent ze ook morgen. Hier zijn voor u nieuws gedaan uit Bocholt. Zet carnaval hangt in je lood. Blijf net zitten, kom eens die boet. Maak spaas zolang wie je doet. Vlug met ons op de wolken aan. Du hoeft alleen maar plezier te aan. Terug met ons mee, dat je net zomaar vaart. De jekken die ze nu draagt. Laat maar ja, vuur blijven ja. Weet je wat de loven zijn voor de grootste sloor. Laat maar ja. En verhoort ze kieks met spasje maat. Dit is schöner wie der houtje dat. 3 dagen für us de plaats. Der Mund schinkt de ganze Zeit. Maar wir sind de Stunde quitt. Durch die Spaß, die man hier sieht. Wir hoffen, dat Karneval blieb. Lass mal ja, wir bleiben ja. Nicht was der Loren sind für die kurze Schlur. Lass mal ja.
mal ja, wir bleiben ja. Schlaf die ganze Mörje, der Naht ist nur da. Lass mal ja, wir bleiben ja. Mit dem was der Loben von viele gut verschlagen. Lass mal ja, wir bleiben ja. Schlaf die ganze Mörje, der Naht ist nur da. Schlaf die ganze Mörje, wir bleiben wir ja. Ja, ja, ja. Noetje dat. Noetje dat. Jongens, kom er even bij. Ik heb gelezen, een liedje zelf geschreven, zelf gecomponeerd en zelfs ingespeeld nog. Ook nog, ja. Ja, goed. Sinds 2003 al bezig, dus langzaam probeer voor immer een beetje meer zelf wat te doen. Dat is knap, als ze echt alles zelf deed. Je hebt ze geen studio nodig, hè? Nee, dat is niet nodig, maar goed, vooral het geluk dat voor de jonge bijos hand die het kennen. Dus dat, ja, wat wil ze nog meer? Kent ze het niet zoveel dan? Ja, joh, verschreven zelf. Ik speel zelf ook keyboard, dus... Drummer, keyboard, bas, van alles erbij en dan maar nog een rond. We kunnen zo een band beginnen. Te gek toch, binnenkort een hele cd uitbrengen dan maar, hè? Ja, wat ziet, ja. Oké, wat ook ziet wordt, dat is een balletje trekken hier, een nummertje. Pak ze maar even. Hou er maar in de hoed. Uit het bakje, daar zitten er nog 5 in, dus als we goed geteld hebben, dan klopt dat allemaal. Pak er maar in. Jazeker. Wat kennen? Nummer? 16. 16. Ondertiteling 16. 16. Dat zijn de heringbieseren. Nou, die verstaan dat wel, denk ik. Oké, dankjewel. Patty, je mag weer. Ja, voor ons volgende finalist. Ja, we gaan gewoon eventjes plaatsmaken hier op de bühne. Die mannen vingen het gewoon ontzettend gezellig hierboven. En dat snap ik ook wel. Ja, geweldig. 5 mannen gewoon van de bühne af. En we gaan ook weer plaatsmaken voor 5 energieke mannen uit Simpelveld. Ze hebben samen een grote passie. En dat is natuurlijk vastelovend vieren. En wie chic is dat als ze dat samen op de bühne kunnen doen met een liedje. Ze zingen al 3 jaar. En hebben al 2 keer in Simpelveld gewonnen. Ja, ik vroeg je aan hun. Heb ze nog wat ik over u kan vertellen? En de zachte ene, vroeg maar aan de andere. En zo word ik 5 man bier. En uiteindelijk hou ik nog niks. Maar ze zijn in ieder geval ontzettend gezellig en hebben heel veel talent. En ook ze hebben weer gehad wat ze u willen vertellen. Want terug naar heim, dat gaat voor u allemaal voorlopig nog niet gebeuren. Mag ik een heel groot applaus voor Sjeppe 5. Nu bring mich mal zurück, zurück, zurück nach heim. Nu bring mich mal nach heim, nach heim, nach heim zurück. Want ik wil ganz gern vieren gaan, in Ruhe, gel en grün. Want ik wil ganz gern vieren gaan, dat is ja ganz gewoon. De zon is hier en Stockbrot Camembert. Durch het Plätschkes spazieren bis mit ein Karis. Nix für mich, dat doe ik ga niet keer. Dus al na enge dag wil ik al vlot naar heim. Ik ving het heim maar oude leem. Het liefste waar ik ben en waar me vieren kind, dat is en blieb nog eenmaal heim. Nu breng mich maar terug, terug, terug naar heim. Nu breng mich maar naar heim, naar heim, naar heim terug. Want ik wil ganz gern vieren gaan, in Ruhe, gel en grün. Want ik wil ganz gern vieren gaan,
Wir gehen nach München, wir gehen die Wiese dann op. Met het gezang kennen wir het spanning kwijt. Maar al nog enge dag wil ik al vlot nog heen. Ik ving het helemaal oude leen. Het liefste waar ik ben en waar me vieren kind, dat is een lied nog eenmaal heen. Nu breng ik maar terug, terug, terug nog heen. Nu breng ik maar nog heen, nog heen, nog heen terug. Want ik wil ganz keer vieren gaan, in Ruhe, keer en gril. Want ik wil ganz keer vieren gaan, dat is ja ganz gewoon. Nu breng mich maar terug, terug, terug nog heen. Nu breng mich maar nog heen, nog heen, nog heen terug. Want ik wil ganz keer vieren gaan, in Ruhe, keer en gril. Want ik wil ganz keer vieren gaan, dat is ja ganz gewoon. Nu breng mich maar terug, terug, terug nog heen. Nu breng mich maar nog heen, nog heen, nog heen terug. Want ik wil ganz keer vieren gaan, in Ruhe, keer en gril. Want ik wil ganz keer vieren gaan, dat is ja ganz gewoon. Choppe Vief was dat. Ja jongens, ik heb het net ook van Patty gehoord. Er staat in onze beschrijving van u eigenlijk bijna helemaal niks. Wilt je het privéleven zo'n beetje stiekem geheim houden? Nee, eigenlijk niet. Voor wees we niets te vertellen. Er is niks te vertellen, hè? AVG, ja. Ah, ook dat. Maar nu zie ik daar aan de kant 5 donkere dames staan, althans 5 dames. Die zijn in het zwart gekleed helemaal. Is dat de fanclub, zijn dat groepjes of gewoon de vriendinnen? Dat zijn onze vriendinnen, ja. Oké. Dan kunt vast in de camera even een beeld pakken. Die stonden met een groepje bij elkaar. Hartstikke leuk, allemaal in het zwart gekleed. Ja, het zou wel groepjes kunnen zijn, dat weet je maar nooit met zo'n knappe kerels, toch? Vind ik wel, ja. Een beetje een boyband moet er uitstralen, hoor. Wat kennen. Jongens, we moeten nog een balletje trekken. We hebben nog 4 balletjes erin liggen. Dus pak er 1. Ja, het wordt steeds makkelijker natuurlijk. Als je me nu zegt, wat voor nummer 1, dat is makkelijk. Meisjes van de baan zijn dat. Meisjes van de baan, nummer 1. Ik kijk even of Patty je microfoon uit. Dat heeft ze. Ja. Jongens, bedankt. Nou, Mansluch, hier maakt me het verdig, want de volgende finalist, hè, daar zei dus, hey, die vrouwen wat die ervoor hebben, hè, die horen bij mij. Weet ik niet. Dat zagen ze, maar of het zo is, dat... Of is dat voor het eerste gedeelte van de avond voor u en later voor die ander? Of omgedraaid. Voor gewoon het weer en voor willen er misschien nog gaan niet weten. Maar mannen, dankjewel. Choppe Vief. Ja, vrouw Lieg, je hebt toch gaat recht te zitten straks. We verblijven in Simpelveld, zoals je het al hoort. Want het volgende duo begon met zingen in 2010. Ze trooien voornamelijk op bij de slagerzitsong van Simpelveld. Maar ook bij verschillende andere verenigingen. Zoals bijvoorbeeld bij de Bergbuk. Zit je hier aanwezig? Ja. Daar wordt Willy zelf lid van, misschien nog altijd, maar 3 jaar geleden wordt hij daar zelfs de prins van. Zie je voor de tweede keer in de finale van het PLK, daar is de prins van de Bergbuk. Oh, daar is er. Oh, ik zag daar ook al een ver. Ja, geweldig. Ja, heren, 3 jaar geleden van tevoren even laten zien wie het moest. En nu is het voor dich helemaal duidelijk. Nu mee gaan. Ja, oké. Ze staan hier voor de tweede keer in de finale van het PLK met een liedje geschreven en gecomponeerd door Frans Ederveen. Mag ik een heel groot applaus voor Kelly en Willy met het liedje Hey Doe.
vindt ze dit jaar dan van mij? Vanavond wil weer stappen, paar stuntjes lang gaan trappen. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. kijk eens even naar mij. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. vier tijd samen doe met mij. Kunt wir samen dan op oes? En schon zeg is dan Schluss. De zomer is weer in, het najaar komt eraan. Van de elde, het vuur er tegenaan. De handvuur met de Christus afverrouw. Maar na die dag kunt de carnaval wel gauw. In de januar stond de prinsen klaar. Zo geht dat hij al menig jaar. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. kijk eens even naar mij. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. wat vindt ze dit jaar dan van mij? Vanavond wil vier stappen, paar stuntjes lang gaan trappen. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. kijk eens even naar mij. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. vier tijd samen doe met mij. Kunt wir samen dan op oes? En schoon zeg is dan Schluss. Jeder Weekend ist für schön, hey, jetzt mal jetzt du. Für alles war in Sitzung, doch mag es zwei war vor. Was ich hin auf Asen führe, war dabei. Wir briefen drum, noch ein paar Stückchen sein. Genieten von der Bühne und der Tanz. Hey, und da noch ein bisschen Geschanz. Hey doe, Wie ich? ja doe, Oh ich. kijk eens even naar mij. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. wat vindt ze dit jaar dan van mij? Vanavond wil vier stappen, paar stuntjes lang gaan trappen. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. kijk eens even naar mij. Hey doe, Wie ik? ja doe, Oh ik. vier tijd samen doe met mij. Kunt wir samen dan op oes? En schoon zeg is dan Schluss. Hey doe, Kelly en Willy. Hey doe. En door het gedans is er nog een pet afgewaaid. Hè? Maar het kan allemaal gebeuren natuurlijk. Ja, verschillende keren opgetreden, ook al in Simpelveld. En een paar tweede plaatsje behaald. Hè? Ja, verschillende plaatsen, verschillende keren tweede geworden. En we hopen toch nog eens ooit iets te hebben in Simpelveld. Dus. Het wordt nog niet, misschien wordt het hier wel nummer 1, de wist maar nooit. Hè? Ja, die jongens wat voor de vorige waren, die zijn dit jaar weer iets geworden. En weer weer tweede, dus... Ja, maar het is natuurlijk het is gewoon ook gezellig om mee te doen, denk ik. Hè? ja absoluut, het is altijd gezellig om mee te doen. Alles wie elkaar, het is gewoon leuk om samen spaats en plezier te maken. Is er toch een beetje een vriendschapsband met al die artiesten onder elkaar? Ja, Chippe Vennef, die kennen we heel goed. Ja, maar er is meer in de wereld dan Simpelveld. Ik bedoel nog met die andere luurt, die andere deur. Die van Bochus, de Herringbiesteren, Cabijnense, ja, allemaal. Als het maar een straal van 5 kilometer is, wie moet het nu weer zijn, hè? Oké, we hebben nog 3 ballen. Ik zou zeggen, trek 1 bal en verras mij met de nummer. Nummer 8, dat zou moeten zijn Ruud Appelhoff, nummer 8. Oké, dankjewel, Patty. Who's next? Ja, voor de volgende finalist komen we naar Bocholt. En ook zij stond al 10 jaar op de bühne. En in dat tijdsbestek hebben ze ervoor gezorgd dat als voor hun naam noemen dat iedereen meteen weet en weet gaat. Want ze stingen onder andere in de finale van het LVK, het CMC Live, OLCK en ook bij het PLK. En ik denk dat er nog heel wat namen aan kunnen toegevoegd worden.
In deze hele mooie momenten, in die finale plekken, hebben ze het ook al gepresteerd om dat mooie beker met naar huis te nemen. Wij wet gaat het hun vanavond ook wel lukken. Ik weet het niet, maar we gaan eerst eens even kijken wat voor een ontzettend mooi nummer ze ons gaan brengen. Het liedje het Stang op en mag ik een heel groot applaus voor de Heringbieseren. De Heringbieseren, hoi. Zijn ze allemaal opgestangen? Ja, absoluut. Nu al.
Net even niet, maar ik moet zeggen, hij vuren stond er een paar niet op. Ik weet niet waarom niet. Dat is de jury, dat heb je morgen net opstaan. Is dat de jury? Hey, even de vraag. Dat hele loveboat-idee met die patsen allemaal, dat is verleden tijd? Ja, dat is even vroeger hoor. Kijk, ook vuur bij de ouder en kapiteins moeten een paar mensen van het chefavond, die moeten plaats maken voor nieuw bloed. Dus vuurhand een beetje ouderlijk uiterlijk krijgen en vooral dus ook een beetje ouderlijk gekleed. En ik heb een soort Phantom of the Opera metgenomen. Ik heb zo'n ganz hoge la stem gehoord. Ja, dat is geweldig toch? Een beetje geschoolde stem was dat, hè? Ja, een beetje geschoold, ja. Een beetje. Hoe vaak hebben ze dat ook niet moeten inzingen? Een paar malen, maar het gaat allemaal beter. Vind ik goed. Ja, de Heringbiester, wat is het grootste succes van u geweest? Hallo? Hallo? Het grootste succes van u is natuurlijk de LVK-finale nummer gaan. Oh, absoluut. Maar ja, ik bedoel, CMC live vinden is ook geweldig natuurlijk. En eigenlijk elk podium wat ze ook mocht staan en wat ze plezier had met de lui, met andere artiesten. Eigenlijk zijn allemaal die podia hetzelfde. Maar du hast recht. LVK is misschien nog een beetje de overtreffende trap. Je gaat allemaal goed met elkaar om, heb ik het idee. Super. Ik bedoel, de vriendschap onder en dat hoor ik elk jaar weer terug. De vriendschap onder de artiesten is gewoon geweldig. Dat is er ook voor het publiek en voor de vriendschap onder elkaar. 100%. Oké, we gaan nog een balletje trekken. We hebben er nog 2 in liggen. Dus weinig keus, maar dat maakt niks uit. Pak maar Gertje. Zal ik niet kijken? Hoppakee. Dan ben ik weer het papier vergeten. Nummertje 15. 5. Ik hoor een hoop gegil. Nummer 15 is Toujours. Toujours. Oké, dank jullie wel, Heringbiesteren. En Patty krijgt de microfoon weer. Ja, oh, ik gewoon dat ook eens onder de douche proberen. La, la. Ja, ik kan niet zingen, maar dat nodigt toch gewoon iedereen uit hem. Moet er weer ook komen, of wat? Ja, als de deur toe is, hè, aan de andere kant. Achtermansludie, hè, dan uit bochelt. Dankjewel, mannen. Jij kreeg er gewoon ontzettend goede zin van het liedje van u. Stank op, Essen van Vastelovend Hils. En je stinkt allemaal, dus dat is een heel goed teken. Als je gek bent van muziek en ook Jurkes Vastelovend samen met een viers, dan moet het er gewoon ooit een keer van komen. Dan moest ze gewoon toch echt een Vastelovensliedje gaan schrijven. En zo is het volgende duo uit Heerlerbaan ontstangen. En ze hebben eigenlijk een liedje geschreven voor al die manslui met die hele grote veren op de kop. Kom eens even naar vuur. Alle prinsen, kom eens even naar vuur. En luister even naar de gooie wijze woorden van Peggy Fiddlers en Judith van Rooij. Kom eens even naar vuur. Schaambug niet. Prinsen, kom hier vuur en luister. Jawel. En luister goed door de meisjes van de baan. Want zij hebben het liedje geschreven door Schonkelprins. Met al
De meisjes van de baan. Komt erbij. Meisjes van de baan. Toen ik de eerste keer dat loos Meisjes van de baan, schrok ik een beetje van de titel van de naam zo. Waarom? Denk daar maar eens goed over na, waarom. Nee, de hele baan natuurlijk, hè. Ligt eigenlijk een beetje tegen Kerkrade aan en voel je je toch meer heerlenaar. Er zijn rechtige wenkbulen. Zeker weten. Weet je zelf geschreven? Nee. We hebben het geluk gehad dat we een nummer aangereikt hebben gekregen van de Arber Lennart. Ik had wel een muzikale achtergrond heb ik gelezen. Oh, ja. Ik zing wel eens, joh. Ja. Je bent ook actief in het vrijwilligerswerk bij de jeugdcarnaval. Vertel daar eens over. Ja, daar zijn we vanavond nog met weg geweest bij de Korsberghoeve bij ons in de week. En we hebben dit jaar 44 jaar jubileum. Dus daar hebben we het ook druk met. En bevilt dat zo'n beetje op de bühne staan? Hartstikke leuk, ja. Blijf je er nog lang bij doorgaan of zeker van nou York is het maar genoeg? Nee, kom, we gaan wel door. Feest vieren. We zullen doorgaan. Goed zo, hartstikke mooi. We hebben nog 2 ballen. We hebben nog een bal gevonden van iemand die kwijt was. Leg hem dan maar neer. Ja, pak er maar 1, kies maar uit. Nummer 22. 22. De Prinsenrood Sjaasberg is dat. Patty, heb ze een microfoon. Nou, ik denk dat die mensen die ontzettend blij zijn, want ze kwamen juist al even vooral bij me holen. Zit ons Belke wel in de bak? Ja, verhoud u nog niet voor de gekkeur. Alle 22 soorten in de bak. Kup Gootmans nu, nog even wachten. Voor de volgende finalist gewoon van de Broensum. Zo zeg je dat toch, hè? Van Gonne Broensum en er staat al sinds 1996 op het podium met zijn harmonica als Tiroler artiest. En ondanks zijn ontzettend groot succes begon ze toch aan hem te knagen. En er miste het. En ineens dacht ik trek gewoon de stoute schoen aan. Ik maak een vaste lovensliedje. Maar er kost het niet helemaal laten om de Tirolers weer achterwege te laten. Hè? Dat klopt. Maar dat hoeft ook niet, want dat brengt een en al sfeer. En dat moeten we hebben. Mag ik een heel groot applaus en laat ik maar verrassen met zijn eerste vaste lovensliedje voor Ruud Appelhof. Dan gaan we lekker feesten. We gaan in Polonaise hand in hand. Hol de kwetsbuur op de kast. Dan genieten weer het meeste. Want carnaval is in ons Limburgs land. Zing met mich mit, spring met mich mit. Zet nu deze regen aan de kant. Hol de kwetsbuur op de kast. Dann schlägt die mich in. Ich will stoppen gaan. Samen met mijn vriend gaan ik de stad in. Want daar is het nooit gedaan. Met veel spaas en plezier gaan we weer op pad. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Hol de kwetsbuur op de kast. Dan gaan we lekker feesten. We gaan in Polonaise hand in hand. Dan genieten weer het meeste. Want carnaval is in ons Limburgs land. Zing met mich mit, spring met mich mit. Zit nu deze regen aan de kant. Hol de kwetsbuur op de kast. Wir trekken hand in hand met kwetsbuur door het Limburgs land. Vol met gooien moed. Best voor dan de ludo's in genieten. Maakt dat onze dag weer goed. Vind zijn de beste vriend, neem dat mij aan. Dus toch eens met en sleet mij aan. Hol de kwetsbuur op de kast. Dan gaan we lekker feesten. We gaan in Polonaise hand in hand. Hol de kwetsbuur op de kast. Dan genieten weer het meeste. Want carnaval is in ons Limburgs land. Zing met mich mit, spring met mich mit. Zit nu deze regen aan de kant. Hol de kwetsbuur op de kast. Dan gaan
Ja, Ruud Trappelhoff. Geweldig. Ruud, om te beginnen, hou even de microfoon eraf. Dat wordt misschien dadelijk vergeten. Ruud is Tiroler artiest van allerlei soorten dingen. Wat heb je allemaal gedaan? Ja, eigenlijk vooral Tiroler artiest. Op heel veel op de Oktoberfest en altijd gespeeld. Maar ja, ik mis het toch af en toe. Ik kom uit Limburg. En in Limburg ligt toch mijn hart. En ik heb gedacht, ik ga eens een Limburgs liedje maken voor mezelf. En dat is dit nummer geworden. Ik blijf bij mijn kwetsbiel. Dat is mijn lust en mijn leven. Dat is een beetje buitenom, heb ik in de gaten. Tiroler muziek, de Oktoberfeest, de carnaval. Het er een beetje raakvlakken, de muziek? Ja, het is gans veel. Dus het is gans veel. Tiroler muziek vind ik ook terug in de carnaval. Denk aan Schengen de Gang, dat kent je iedereen. Polonaise, ja, dat ligt gans dicht bijeen, vind ik. Wat is leuker om te doen? Maar dat weet ze dan niet. Want dit is een eerste carnavalsleedje natuurlijk. Het is alle twee gans superleuk. Voor mij zit er geen onderscheid in. Ik ben er om spaas te maken, plezier te maken. Dat kent met het Oktoberfest, maar dat kent natuurlijk ook gans goed met de carnaval. Hele professionele artiest, dankjewel Ruud. Dan mag je nog één balletje trekken. Als het goed is, is dat de laatste. Dat is dat nummertje wat heerlijk. Dat is nummer 20, zou het moeten zijn. En nummer 20 is het Tering Trio. Dus als het goed is, hebben we nu nog 2 artiesten en dan zou het moeten kloppen. Van God, dus even kijken aan de jury vragen of dat klopt. Dat schijnt te kloppen. Oké, Patty. Ja, het zit heel erg goed op. Het volgende duo, ja eigenlijk, als ze eenmaal de vastelovens-kriebels hebben gehad, dan gaat het nog nooit meer over. En als ze eenmaal een keer in de finale hebben gestangen van het PLK, dan wil ze gewoon niks anders meer. En daarom hebben ze ontzettend goed hun best gedaan om weer zelf een liedje te schrijven, met het resultaat dat ze hier weer mogen staan. En ze hebben een ontzettende grote fanclub metgebracht. Vertel eens even. Jongens, een hele fijne avond allemaal. Dat jullie allemaal erbij zijn. Hartstikke bedankt. Superleuk. Dankjewel. Een hele grote fanclub. Je ziet ze hier allemaal voor staan. De mannen komen uit Bronsum en uit Heerlen. Ja, zou ik het maar gewoon zeggen. Toezoer, je kent ze wel met spas en plezier. Dag die zit ik wie, de gekke weren alweer blij. De kleien komen uit de kast, dus bijna vast te loven. Van Venlo is de Bronsummer hei, Jekerinnen is erbij. Rijdt alle dag en alles maakt, is bijna vast te loven. En ik roep, hey, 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 lachen en gieren. Met die lief in het grond. En ik roep spring, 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 spring. Lopen voor vieren met z'n allen. Dan had voor spas en op plezier. Ja, dat is carnaval. In de zaal deed alles met. De gekke stond weer in gelid. Ze hebben bonte peks aan. Het is nu vast te loven. Zweet dan met de arm. Hoe kent ze het huren? Wat een alarm! Jekerinnen springen het rond, joh, het is weer vast te loven. En ik roep, hey, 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 lachen en gieren. En ik schrijf, krijg, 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 met die lief in het grond. En ik roep, spring, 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 lopen voor vieren met z'n allen. Voor spas en op plezier, ja dat is carnaval. En ik roep, hey, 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 lachen en gieren. En ik schrijf, krijg, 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 met die lief in het grond. En ik roep, spring, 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 lopen voor vieren met z'n allen. Een hand voor spas en op plezier, ja dat is carnaval.
zee. Ja, dat is carnaval. Toujours spas en plezier. Jeetje, jongens, heb jij de ganse fanclub metgenomen? De ganse fanclub hebben we voor metgenomen. En hoeveel man zijn dat, de fanclub? Een man of 20? Ik denk een man of 60. Denk ik, ongeveer. Zitten er nog groepjes bij of zijn er alleen maar vrienden? We hebben één grote groep. Alles leef en gewoon lui. Dat is zo ook, of niet? Ja, ik vroeg eigenlijk groepjes, maar ja, een groep is ook goed. Dat is een groep. Inderdaad, ja. Hartstikke geweldig. Nou, geloof je een balletje mee te trekken, want als het goed is, hebben we voor alle kandidaten nu getrokken, zeg maar. Dus ik zie door al de volgende kandidaten staan, een enorme groep. En dan komt er nog één en dan zou het een beetje voorbij moeten zijn, denk ik. Patty, klopt dat een beetje? Dat zijn groepjes. Nog 2 liedjes, hè? Ja. Ja, voor de volgende finalisten. Frans Kronenberg schreef er een prachtig liedje over. Eenmaal prins te zijn. En dat is in het ruim van heel veel manslui. Maar als ze dan ook nog eens prins mag zweuren bij de vereniging van Schaasberg, dan ben ze er zeker van dat ze nog heel gaat jurken spaskens hebben op de bühne. Want elk jaar weer opnieuw pakken zich de oud-prinsen van Schaasberg bijeen en maken weer een nieuwe slager. En ze hebben mij juist ingefluisterd, te moest het zeggen, Patty, want ze hebben al 3 keer in de finale gestangen van het LVK. Je hebt het gezag, hè? Hey, dat heb ik beloofd. Hier zien ze voor u de oud-prinsen van de oud-prinsenrood Schaasberg, zo moet ik het zeggen, met het liedje As Sirenes loeien. Of het hagelt of het snijdt, dat maakt ons niet veel uit. Zelfs in de storm kan ons niet deren. Het werd vaste loven, pakt die trom en die toet. Er is de tieren echt te amuseren. Als sirenes loeien, ja dan is er get aan de hand. Gekker mens begrijpt, vaste loven steekt voor de duur. Wolken van confetti hangen boven het Limburgse land. En de regenboog is rood, geel, groen van kleur. Het is gunstig als de zon schijnt en is geen regen valt. Met vaste lovens vier de schond op stap, door we schinnen in het tegenhild. Als sirenes loeien, ja dan is er get aan de hand. Gekker mens begrijpt, vaste loven steekt voor de duur. Wolken van confetti hangen boven het Limburgse land. En de regenboog is rood, geel, groen van kleur. Als sirenes loeien, ja dan is er get aan de hand. Gekker mens begrijpt, vaste loven steekt voor de duur. Wolken van confetti hangen boven het Limburgse land. En de regenboog is rood, geel, groen van kleur. De Prinsenrod Schaasberg, jeetje, dat zijn 300 man op het podium ongeveer. Ja, jongens, ligt de microfoon even neer. Belletjes over van hem te trekken. Even de vraag, waar is de oudste prins van dit geheel? De oudste prins is Jo. En Jo, in welk jaar zit jij prins geweest? Wat bleef? In welk jaar zit jij prins geweest? 69. 69. Waar is de jongste prins?
Mike, waar is Mike? Mike komt erbij. En wanneer ben je prins geweest? 2018. 2018. Ja, Matthijs eigenlijk. Dan ben je er zelf niet meer volgens mij allemaal. Je zit ongeveer zo'n 500 jaar ervaring op het podium. Geweldig, de prins nog uit Schaasberg. Ja, dank jullie wel jongens. Eventjes voorzichtig de bühne af. Hoef je een nummertje mee te trekken. Dat is allemaal al gebeurd. En we hebben er nog eentje, Patty, als het goed is. Heb ze de microfoon, Patty? Heb ze de microfoon? Oh nee, heeft ze niet. Ga even en pakken we gewoon en wat kennen. Alsjeblieft. Het is een beetje. Ja, met die manslu van Schaasberg weet ze dat natuurlijk nooit. Hè. Nee. Maar sfeer brengen ze in ieder geval wel. Goed zo. Ja, ik vroeg me eigenlijk wel af wie het met de juryleden is. Want ze zijn heel erg deskundig in de papieren gedoken. Hebben rode wangen. Ik zie Jo met rode wangen. Is het zo lastig, Jo? Ja? Maar de kwaliteit? Top. Ik zie alleen maar duimpjes omhoog, dus dat belooft heel goed. Ja, we gaan alweer naar de laatste finalisten. En volgens mij waren ze een van de eerste die binnen waren. En ze doen voor de eerste keer met. En wie gaaf is het dan als ze gelijk in de finale terechtkomt. Maar toch is dat niet helemaal waar. Want Huub Eusen, hij heeft 15 jaar geleden ook al metgedaan met het PLK. Alleen toen waren het Huub en de Engelkes. Toch Huub? Dat klopt helemaal. 15 jaar geleden en er is niks veranderd. Nou, ik hoop het, maar ik ben toch een paar jaar ouder geworden. Wow, nee, dat is even niet zo. Maar Huub de Engelkes, dat is ineens Monique Kuipers en Peter Kale geworden. En ik ben heel benieuwd wat Gerard gaat brengen. De titel van het liedje is Het weet gaat later. Mag ik een heel groot applaus voor het Teerling Trio. Als morgens vroeg de zon opgeeft, mijn kop het laatste leedje sleept, draag ik zo echt ureluurs van de vragen die steeds vluus. Ik voel de vlinders overal, als ik zweef met die door Prinsenpraal. En 3 dagen lang ben ik verleefd op vastelovend harteleef. Dans en de liefde pakt op neus in kans, klinkt die harte melodie. Geef dit me richtig aan mijn brief. Ik voel wel vlinders overal, als ik zweef met dich door Prinsenpraal. En 3 dagen lang ben ik verliefd op vastelovend harteleef. Alles geeft hij aan de kant.
Het Teerling Trio. Jai. Oeh, dat is een zucht. Waarom zo'n zucht? Uitputting. Uitputting van gitaarspelen? Geweldig, van de sensatie, van alle energie wat je hiervan krijgt. Super, echt te gek. Aparte naam, Teerling Trio. Ja, de Teerling is geworpen, hè. Dat is een dobbelsteen, de geestverveur. Maar het is ook de naam van het café, waar we de eerste keer hebben opgetreden in september van vorig jaar. Dus eigenlijk nog niet zo lang bij elkaar en toch al ervaring op de bühne. Nee, helemaal niet. Pas heel kort, dus een paar maanden pas. Dus, Wieveelste optreden is dit dan? ja, het is een beetje verschillend wat we allemaal doen. Ik bedoel het wieveelste optreden, wieveelste keer nu op de bühne. Ja, de 7e of 8e denk ik. Er is er toch wel een beetje ervaring, hè? Nee. Dat wel. Leuk optreden. U hebt heel veel ervaring, hè? Ja. Heel veel ervaring, ja. Hoeveel ervaring heb ze? Ja, een jaar of 50 ongeveer. Het helemaal... Ja, vanaf mijn 16e denk ik. Ja. Dus dat kan kloppen, nu 66, dus het zijn 50 jaar. Is het dan leuk om met die relatief onervaren lui op de bühne te staan? Hartstikke leuk, dat is gewoon weer fris, dat is weer nieuw en dat is weer even kicken. Oké, dank jullie wel. Mogen geven een heel groot applaus voor mijn mede-presentator Ton van Horen. Ja, Ton, wel leuk om met je samen te werken. Dankjewel. En dan mag ik ook een heel groot applaus voor de juryvoorzitter Jo Deuzings. Kom er even bij. Ja Jo, ik denk dat ze heel veel showerklopjes hebt gehad en lieve woordjes en misschien extra drankjes. Maar dat is toch niet gevoelig voor, hè, als jurylid, hè? Die hielst er niet van om overgehold te worden voor extra punten, hè? Nee, maar het gaat er niet om mij. We hebben vind ik, een best goede jury hier vanavond. En die moeten maar even naar boven komen, dat jullie die kunnen zien. Ze zijn streng, maar ze zijn hartstikke eerlijk. Het zal ook blijken uit de uitslag. Zijn ze streng, zegt ze dat? Ja, kom er dan maar eventjes bij, allemaal. Maar wieso zijn ze streng? Want ik heb ze heel veel ervaring, hè, met jureren. Ja, weet je, de moesten op een gegeven moment streng zijn. Als ze alleen maar slechte nummers zouden hebben en een paar goeie, dan is het makkelijk. Maar we hebben zoveel goede nummers vanavond gehoord. En om daar in 1, 2 en 3 uit te halen, dat is niet makkelijk. Dan moest ik knopen doorhakken. En dat hebben we gedaan. Want wat was nu het lastigste om te jureren? Want welke 3 punten? Je hebt 3 punten waar je rug aan moet houden, hè? Ja, dat klopt inderdaad. Dat is op de originaliteit, op de presentatie en op de tekst. En wat vind je nu het lastigste om te jureren? Nee, eigenlijk is een complete opvoering wat ze zoekt, presentatie. En dat moet gewoon kloppen. En het moet kloppen en het heeft geklopt, want ik heb een mooi blijtje in mijn hand geduwd gekregen. Maar mag ik van u nog een keer een heel groot applaus voor de juryleden. Ja, en nu, moment supreme. Want ik heb een heel mooi blijtje. Oh, ik heb zo ook een mooi blijtje. Goed zo, joh. Hier werd het. Zouden we dan toch maar de nummer 3 naar boven roepen? Ja, dat moeten we doen, hè. Maar ik zou dan toch van de gelegenheid gebruik willen maken om toch even een groot applaus te vragen voor onze geweldige presentatrice van vanavond. De altijd zo charmante Patty van Leer. Dankjewel, nu kreeg ik de rode wangetjes. Dank je, joh. Dank je. Dames en heren, ik kan er een lang verhaal van maken. Maar je wilt gewoon weten, wie is 1, 2, 3 of 3, 2 en 1 geworden. Op de 3e plaats. Nou, ik vind dat de nummer 3 best wel goed bij hem past. Bij me de intro heb ik het gesproken over nummer 3. Ja, maar we hebben besloten om nummer 3 te nemen. Dan nummer 2 en dan nummer 1. En als ze hem genoemd hebben, komen ze de bühne op. Ja, akkoord? Dames en heren, Doc Kumper op de 3e plaats. Joy Blijdestein. Ja, proficiat Joy. En dat is wat ik bedoelde. De nummer 3 past bij hem. Want er staat pas 3 jaar op de bühne. En hij heeft dit al voor elkaar gekregen. Ja, Doc Kumper. En met een lekkere knoepel. Dat heeft er ook verdiend. De 3e plaats behaald. GPLK 2020.
Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. De nieuwe kreet met vaste loven. Chakalaka, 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 boom, boom, boom. Dat huurst je straks overal. Joy, proficiat! Ja, de derde plaats, jong. 3 jaar steeds ze pas op de bühne en dit heeft ze al voor elkaar. Ja, de kroon op het werk, hè, zeggen we. Zeker weten. Hey, en de boys zit proberen. Chakalaka, boom, boom, boom. Want dat wordt een nieuwe kreet van de vastelovend. En volgens mij is zich dat heel goed geluk. Ja, ik denk het ook. Dankjewel allemaal. Zou voor hem nog één keer proberen. Chakalaka, boom, boom, boom. Vertel af. 3, 2, 1. Chakalaka, chakalaka, boom, boom, boom. Oh, Olé, goed zo. Proficiat, Joy. De derde prijs is voor dich. Heerlijk, wat een blitzschap. Chic. Ja, de spanning stijgt, Joop. Wat spannend, hè? Dames en heren, op de tweede plaats en de puntenverschillen, ik ken ze wel nemen, maar die zit je al vergeten voordat je boete zit. Ze zitten heel kort bij elkaar, nummer 2 en nummer 1. Op de tweede plaats, Stank op, de Heringenbiezer. De Heringenbiezer uit Bocholt. Zing allemaal lekker uit volle borst met. Kom lekker de bühne op, wat ziet je? Heringenbiezeren, wat ziet je? Kom! En ze glunderen gewoon. Ze hebben het voor elkaar. De tweede prijs van het PLK 2020. Mannen. Proficiat. Ja, de beker mag er in ontvangst nemen. Daar reik ik Sam aan. De bril wordt afgezet. En dan wordt eens even goed gepoend hier op de bühne. Ja, en een zeer zeker verdiende tweede plaats, denk ik, hè, Jo? Sorry, wat zei ze? Ik zeg een zeer zeker goed verdiende tweede plaats. Ja. Dames en heren, en nu een moment suprême. Gaat je het echt al zeggen? Ja. Vult je die spanning al zo in de zaal? Ja, ik voel het. Maar het is wie het is. En ik heb je verteld, het ligt kort bij elkaar. We hebben eerlijk gejureerd. Of we het dogen, dat kent je van de baan. Of je dat dadelijk nog met ons eind zit, dat weet ik niet. Maar hoe ik het ook keer of draai en wat ik ook vertel. Ivana heeft gewonnen. Olé! Ivana is de grote winnares van het PLK 2020. En wat beste Ivana, kom de bühne op. Dames en heren, dit is de winnares van het PLK. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Nou ja, je bent de winnares van het PLK. Oh mijn god. Ja, en je bent eigenlijk net met je solo-carrière begonnen. En dit is het resultaat, hè, Ivana? Sinds november ben ik pas aan het zingen. Dan weet je wat je nog allemaal te wachten staat. Ja, dankjewel. Dankzij de juryleden en natuurlijk ook het publiek en natuurlijk alle mensen die thuis kijken. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, neem eens even die beker in ontvangst. Wordt je aangereikt door Sam. Dames en heren, laat ik horen voor de winnares, Ivana. Ja, geweldig. Ja, Ivana, je mag nog heel even laten bedaren. Want Ton, veel gewoon van dit moment gebruik maken. Om de lui toes natuurlijk te bedanken om te kijken. De lui in de zaal,
te bedanken dat je hier wordt en voor alle support en natuurlijk ook voor je deelname. Verwens je nog allemaal een fantastische vastelovend toe, maar dat gaat wel lukken. En ik vond het ook ontzettend chic om met je samen te mogen werken. Moeten voor de camera doen voor het Volop even naar de camera. Hartstikke fijn dat je gekeken hebt. Je kunt het binnenkort allemaal terugkijken op www.zo-nieuws.nl. Op Facebook, op alle sociale media. Komt goed. Fijn dat je gekeken hebt in elk geval. Ja, en verwens je nog allemaal een hele fijne vastelovend. Geniet, maak plezier en heel veel mooie herinneringen die je nooit meer zult vergeten. Dankjewel. Dankjewel. En weer gewoon nu luisteren naar de winnares van het PLK 2020. Mag ik een heel groot applaus voor Ivana. Dankjewel en tot ziens. Nu van Limburg, het is de hoogste tijd om al die zorg te vergeten. Vanaf nu gaan we alleen nog maar genieten. Dus laat het los! Oh, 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 Ze gaan nu weer de tijd. Die struggles moesten kwijt. Lagen maak dich niet meer druk. Vastelovend is weer terug. Dus elk Limburgs hart klopt nu weer van geluk. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag veel laag. Het is vastelovend voor 3 dagen. Oh, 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 Gooi alles van de af. Vanaf nu alleen al af. Van vandaag heb ik getruimd. Hier worden zorgen opgeruimd. Tot alleen nog vrijheid door Gods oren struimt. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag veel laag. Het is vastelovend voor 3 dagen. Oh, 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 Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag veel laag. Het is vastelovend voor 3 dagen. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag veel laag. Het is vastelovend voor 3 dagen. Oh, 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 De uitzending van het Parkstad Liedjesconcours werd mede mogelijk gemaakt dankzij Sam Smits Design, Heusenschroef Oriental Food, Carnavalswirts, Canisius Stroop Schinnen, Stichting Gemeenschapshuis Heksenberg, Tabak en Gemak Heksenberg, carnavalsonderscheidingen.com en Zo Nieuws.